is alles in één. Ze heeft de beauty en het praise. Het voelt goed, het voelt. Ze heeft de beauty en het praise. De beauty, de beauty en het praise. De beauty, ze heeft de beauty en het praise. De beauty en het praise. Ik wil jullie horen mensen. Want zij is alles, alles, alles in één. Voor de gewone festivalbezoeker begint Concert at Sea pas vanmiddag. Maar voor 700 kinderen van Zeeuwse praktijkscholen gaan de deuren al eerder open. En speciaal voor deze Cas voor Kids ochtend schreef Omroep Zeeland een wedstrijd uit. Wie wil er voor 1 dag junior verslaggever zijn? En uit alle inzendingen hebben wij gekozen voor Jessie. En zij zit hier op school. Jij bent dus Jessie, de winnares. Ja, dat klopt. Ik heb jouw filmpje gezien, maar de kijkers thuis natuurlijk niet. Ik ben ook niet echt bang voor een camera te staan. Dus ik plek hem niet uit of zo. En het lijkt me echt heel leuk om te presenteren voor jullie. Kun je hen uitleggen waarom jij zo'n goede verslaggever bent? Nou, ik hou van praten en ik hou van vertellen en van dingen achterkomen. En mijn moeder zei dat ik mee moest doen, dus ja, natuurlijk wil ik meedoen. Laat mij maar even kwijt zijn. Ik steek u van de boot. Nou komen vandaag Ali B en Nielson optreden. Wie van die twee wil jij het liefste wat vragen? Nielson. Ja, vertel waarom? Nou, hij is knap en ik luister zijn muziek, dus... En ja, rap heb ik niet zoveel met Ali B, dus ja. En wat wil je hem gaan vragen? Nou, hoe lang hij bijvoorbeeld al zingt of hoe oud hij was toen hij begon. Ik wens jullie een hele fijne ochtend. Zeg, Alice, vertel me, hebben jullie zin in vandaag? Jazeker. Wie willen jullie het liefst zien als ze aan het zingen zijn? Nielsen. Ja, Nielsen. Hoezo? Omdat hij knap is en leuk natuurlijk. Jazeker. Wie zou je het liefst willen horen vandaag met zingen? Nou, ik hoorde dat feest-dj Ruud komt, dus dat vind ik wel heel leuk. En hoezo dan precies? Ja, die heeft altijd vrolijke, leuke liedjes. Wat zouden jullie liever doen? Concert at Sea Kids of school? Concert at Sea Kids. Ja. Oké, leuk. Jazeker. Als ik wil ik zo veel zeggen, veel meer zeggen. Dus kom even deze kant op en haal een koptelefoon bij een van de Dancing Girls. Niet zeggen dat ik niet luister naar wat jij eigenlijk vindt. Hey! Oké, ik weet het soms ben ik te onattent. Doe jij je best vergeten, ik weer een complimentje te geven, terwijl je de liefste bent. Komt er maar! Nou, Niels, hoe is het om nu zo hier te gaan zingen? Ja, leuk. Het is, ik treed normaal iets later op. Dus over het algemeen is mijn stem nog niet helemaal wakker. Maar het ging goed en het was heel grappig, want alle mensen in het publiek hadden koptelefoons op. Dus dan, dat is wel een vreemde ervaring. Dat is anders dan dat je normaal hebt natuurlijk. Dus het was wel lastig met publiekscommunicatie. Hey, dus laat je horen voor jezelf! Oké dan. Hey, Maar volgens mij kwam het allemaal prima aan. Dankjewel lieve mensen, tot snel! En de ervaring nu dat je het alleen voor kinderen doet en dan niet voor iets ouderen? Dit ligt me helemaal prima, joh. Dit is prima. Ik sta wel vaker voor deze leeftijd, hoor. Dus je hebt zelf ook wel wat met kinderen? Tuurlijk, ja. Ik zie het eigenlijk niet meer als kinderen gewoon. Weet je wel, toen ik zo oud was voelde ik mezelf ook helemaal geen kind meer of zo, weet je. Dus ik weet niet. Nee, het sloot prima aan wat mij betreft. Oké, ja, ik heb geen vragen meer. Top, nou dankjewel dan. Alsjeblieft. Thanks hè, tot de volgende keer. Maak er een fijne dag van! Hallo. Juffrouw, hoe is het nou om zo... Goed, ja. Hoe is het nou om zo opeens met een koptelefoon in plaats van het meteen live te horen? Dat is heel eventjes wennen, maar dat went snel. Ik zag al dat je heel maf aan het dansen bent. Je hebt plezier blijkbaar. Ja, ik heb heel veel plezier. Ik vind het gezellig. Mag ik jullie wat vragen? Heb je genoten van Nielson's optreden? Ja. Beetje zin in Ali B? Ja. Ken je ook zijn liedjes? Een paar. Als je met een banger in de box bent, ga zo Bilali.
als je in de Polonaise loopt. Casabilani, voor die mensen aan de Costa. Casabilani, als je met een leuke, spontane boy thuis komt. Casabilani, als je naar... Vond je net van het optreden van Nielson? Wel leuk. Beetje zin in Ali B? Ja, Hoezo? weet niet. Ga nou niet zo para doen als ik sta op je Prada's voor je chick. Trek nou nu naar de hoeken, want ze wil me lala groeten. Meiden zoeken echte mannen, dus ze hangen graag met ons. Ik hoef me niet meer te spangen, want ik ontvang zoveel props. Switch me flow, spit hem dood, het is zo dope. Disco blow, chicks come on, ik wil ook schuren met je bil zo groot. Waarom regelen jullie dit eigenlijk voor ons? Nou, wij van Delta hebben vanuit ons sponsorbeleid willen we iets doen, willen we iets terugdoen voor de Zeeuwse samenleving. En een van onze takken binnen het sponsorbeleid is onze maatschappelijke sponsoring. En daar hebben we 2 doelgroepen bij gedefinieerd waar we iets voor willen doen. En dat zijn de senioren, maar dus ook de kinderen van de praktijkscholen. Omdat wij denken dat die wel een leuk uitje konden gebruiken. Ja, dat mee eens. Je kan toch niet zomaar stoppen. En jij stopt niet, ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus ik wil niet dat je mij straks op ziet. We zeggen hey yo, hey yo. En hoe vond je het gaan vandaag? Leuk, nog steeds zenuwachtig, ook al is het al voorbij. Maar zenuwen zit hij echt nog helemaal bovenin. Maar het ging hartstikke goed, toch? Dat wel, en ik ben toch blij dat ik het heb gedaan. Want ja, je moet toch ergens overheen komen. En ik ben toch over mijn zenuwen heen gestapt, dus... Wat vond je het allerleukste? Samen met Nielson op de foto. Dat vond ik echt geweldig. Die ga je mooi uit laten printen en boven je bed hangen? Sowieso. Nou, hartjes eromheen.